Jullie kwamen eigenlijk voor Exodus een soort cursus geven aan de werknemers van Cruzada. Wat kunt u ons hiervan vertellen? Nou, we hebben een superleuke week gehad. Cruzada heeft een heel leuk team met heel veel medewerkers. En wij hebben hun getraind in forensisch werken. Want zij bieden zij beschermd wonen bij Adelanto voor gedetineerden en ex-gedetineerden. En dat is wat wij ook in Nederland bieden bij Exodus. En deze week hebben we gehoopt hun wat meer kennis daarover te geven. Ja, die woord forensisch die lijkt ingewikkeld. Wat kan ik hiermee voorstellen? Nou, forensische zorg is dat je eigenlijk gedetineerden en ex-gedetineerden, dus mensen die een delict hebben gepleegd, verder helpt met hun leven. Dus door ze bijvoorbeeld een woning te geven, door ze te helpen met werk, maar ook als ze psychische problemen hebben. Ze zijn wat in de war, dan kun je ze helpen. En ons doel is altijd om iemand verder te helpen in zijn leven zonder dat hij nog delicten pleegt. Ik kan me voorstellen dat dit niet in 1 week helemaal lukt. Gaan jullie nog meerdere keren hier komen of hoe doen jullie dat? Ja, nou, Exodus heeft een samenwerkingsrelatie met Cruzada en Adelanto. Dus wij gaan na deze week met elkaar evalueren, ook wat wij hebben gezien en hoe zij het vonden. En ons idee is dat Exodus zich belangeloos inzet voor Bonaire en voor Cruzada ook. Dus het gaat zeker nog een vervolg krijgen. Jouw ervaring met die mensen van Cruzada? Oh, ik heb genoten deze week. Hele open, leuke, vriendelijke mensen, super gastvrij, enthousiast tijdens de training. Alle opdrachten wilden ze met alle liefde doen, dus helemaal geweldig. Topteam. Hoeveel mensen hebben meegedaan? 15. Ja. En heeft het gelukt? Ze hebben het allemaal gehaald. Ja, met vlag en wimpel. Mevrouw Shanada, jij was in de cursus hier met Exodus. Hoe bevalt het? Nou, het is gewoon heerlijk om weer eens een keertje diepgang gesprekken te houden, gesprekken te voeren betreft gedrag. Want gedrag is echt iets waar je nooit op uitgepraat raakt. Dus met de komst van Exodus heb je gewoon weer het gevoel gehad van, hé, inderdaad, weer de puntjes op de i, weer teruggaan in de basis. Hè? De basis, hulp verlenen aan mensen met forensische problematiek. In een vorige interview hadden we over dat het systeem die verandert. Wat kan u ons hiervan vertellen? Ja, kijk, het systeem van vroeger, hè, als je 20, 30 jaar geleden keek naar forensis, hè, naar mensen die een delict plegen, je gaat die mensen straffen. Ja, en heel veel van die mensen hebben een psychische probleem. Dus je kan niet alleen maar straffen, maar je moet ze ook eigenlijk helpen. Hè, je moet ze begeleiding, behandeling geven, een dagbesteding. Je moet ze begrijpen hoe zij eigenlijk het dagelijks leven interpreteren. Want zoals wij het leven zien, ziet iemand met een laag IQ of iemand met heel veel stress en problemen het leven niet. En die doet dingen waarvan je kan denken van, die moet gestraft worden. Maar als je diepgaand onderzoek gaat doen, dan merk je dat er bij die persoon in de bovenkamer het niet helemaal recht zit. Natuurlijk komen deze mensen, Exodus, komen vanuit Nederland, maar onze cultuur is anders. Hebben ze ook hiervan iets van geleerd? Weet je, we leren van elkaar en met elkaar altijd. Want hoe dan ook, de wereld is heel klein. En door internet en door vliegen van Nederland naar Curaçao, van Nederland naar de hele wereld, is de wereld ook klein geworden. Dus vandaar dat alles wat buiten begint, komt ook een keertje steeds dichterbij. Omdat de wereld steeds kleiner wordt. Shanarda, en hoe ging het met jouw andere collega's? Nou, ze hebben echt genoten. Ze hebben ook heel veel geleerd. Ze hebben zoiets van, nou hé, we doen het ook zo. Alleen nu heeft het een naam of nu kunnen we het beter plaatsen. Dus nu zijn we echt deskundig, vakkundig op ons gebied. En dat is begeleiden mensen met psychiatrische of een licht verstandelijke beperking.